Dit jaar is er helaas geen grootse intocht van de Sint in Leunen. Maar een groep fanatieke vrijwilligers van Skip heeft wel een speurtocht uitgezet met verschillende opdrachten. Door de geldende maatregelen is het heel lastig om nu iets te verzinnen. Skip is een club voor kinderen vanaf groep 1, dus vanaf 4 jaar. Dan is het toch meestal de bedoeling dat ouders komen brengen en halen. En met de maatregelen willen ze toch zo min mogelijk bewegingen hebben. Waardoor het gewoon heel lastig blijft. Wanneer doe je het goed? En doen we er goed aan om iets te organiseren. Dus op het moment is dit eventjes wat we nu kunnen. En zijn we echt zoekende van wat kunnen we binnen de maatregelen toch gaan organiseren voor de kinderen. We hebben een speurtocht door Leunen heen. En die mogen de kinderen zelf lopen. In gezette tijden, wanneer ze zelf willen, wanneer ze zelf kunnen. En die loopt door heel Leunen heen. Dus zo houden we een beetje rekening met coronamaatregelingen. Ja, ze mogen op eigen gelegenheid inderdaad door Leunen rondlopen. Dat ze bij een aantal huizen in Leunen hangt dan een opdracht die ze kunnen doen. Die kunnen ze ook kriskras door elkaar doen. Dus het maakt ook niet uit op een vaste route. Zo hopen we in ieder geval dat we met de geldende maatregelen iedereen een beetje verspreid door het dorp aan het wandelen krijgen. En dat is vandaag en morgen, dus het hele weekend. Zo hopen we toch dat de kinderen een leuke alternatief voor de intocht hebben. Ja, het is dus een speurtocht. Het zijn allerlei verschillende. Ze doen een puzzel, doolhof. We hebben ook ergens zoek te verschillen. Een liedje zingen. Ja, gewoon in allerlei varianten. Wij vullen alle antwoorden, wij geven alle antwoorden aan Sinterklaas. Alle blaadjes gaan naar Sinterklaas. En die zal ze controleren. Of dat hij dat zelf doet of dat een Zwarte Piet dat doet, dat durf ik niet te zeggen. Maar en of daar dan een presentje bij komt of niet, dat is dan de uitkomst bij Sinterklaas. Nou, dat was nog genoeg afstand, toch?